Want wij zullen eerst naar Tim de Vries staan. In ons programma heb ik heel tijd jonge talenten, want wij staan zij in 2018. Nou, Tim de Vries die maak je in de gaten houden, hè. Kwadlien spelen er nog in de grote kerk in Sint-Jabik en doe waar er al zijn een Friesk vioolwoender, want dat dochter viool speel je. Hij woont al verskate prijzen, door de week eerder vooral bij zijn mem in Zaandam, maar weekends komt hij hier bij zijn huid. En dat is schreeuwer en dichter Abe de Vries. Vlien weekend zocht ik hem op bij Zwarte Haan. Wanneer dacht je, ik wil viool spelen? Toen ik 7 jaar oud was, in de auto op weg naar Italië, op vakantie. En mijn moeder draaide een cd Stabat Mater van Vivaldi. En ik dacht meteen, toen vroeg ik aan mijn moeder, wat is dit voor instrument? En toen zei zij, het zijn de violen. En toen zei ik, nou, ik weet al wat ik ga spelen, viool. Je kan je emoties er goed op uiten. Wat voor emoties? Als je blij bent, speel je vrolijk stukken. Verdriet, boos. Ja, en nog onbekende emoties. Ik hoop ooit groot violist te worden natuurlijk. En naar de conservatorium te gaan. Maar dat komt nog, hoop ik. Meestal in Friesland hoef ik iets minder dan bij mijn moeder in Zaandam. Maar ben ik veel buiten. Omdat het zo mooi is. Het was zuur een privéconcert daar bij Zwarte Haan. En wil je nou zelfs ik eens zien? Dat kan 28 oktober speelt Tim de Vries. Een naam om te onthouden dus in de harmonie in Ljouwert.